Het bouwvak Keertsen in Ieën is een jaarlijks weeromkomend evenement. Elsenien is welkom van Keertsers mij een soort ondervinding als Riemer Hoekstra en Aukje van Kuiken, maar ook deelnemers die het net zo'n soort ondervinding hebben. En het bouwvak Keertsen, dat is zoals de bouwvak 3 weken lang en dan hebben we elke toonsdag en elke sneun wedstrijden, alle keer verschillende wedstrijden. En iedereen mag er een meidwaan leden, net leden. En op die manier hebben we hier altijd een heel festijn hier op het veld. Voor mij is dat een hele skoft lijn, dat ik hier voor het laatst een baltjeslijn heb. Maar leuk om even weer om te wijzen en dan hier een deel te nemen. Ik ben aardig wat opkomst, dus hartstikke goed voor deze keertsport. Dat van Kuiken Meidocht is best wel bijzonder, want ze wennen het al zo'n jaar net meer in Nederland. Ik ben in 2016 verhuisd naar Sint Maarten, want daar wie een baan als gymdocent. En daar heb ik op solliciteerd en die baan heb ik toen gekregen. En in eerste instantie wie dat dan maar voor een jaar. En uiteindelijk ben ik daar net meer wijrekken. Heb ik daar mijn man ontmoet en mijn twee bandjes heb ik daar gekregen. Ja, dus eigenlijk zo hier het keertsen net meer helemaal onderhouden, zeg maar. Nee, ja, in de zomer dan vorig jaar voor het eerst weer even een baltjeslijn. En nou ben mijn band ik weer wat ouder. De jongste is nou 1 en nou kan het wel wat meer hebben. Krijg ik iets meer van mijn vrijheid weer om. Dus dan is dit wel heel leuk om weer even op te pakken. Want dit mis je toch. Een soort van trainen en ergens naartoe leven, wedstrijdritme. Dus dat kriebelt dus toch. Ja, wat is dat dan, krijg dat gevoel? Ja, ik denk dat ik de meidjes had. Dus mem had hier altijd voorzitter geweest. Die is in 2018 stonden. Dus dat je hier dan weer komt en iedereen reageert zo enthousiast. En je viel je gelijk weer verboen. En ik ben wel echt een Fries om uitens. Dus ik viel meer dan... Ja, het is steeds maar een thuiskomst. En het Fries praten en de humor. Daar maak ik toch wel heel graag oer. En dat is voor mij belangrijk om dat weer even op te pakken. Even weer echt op het thuishonk. Dat het Keertse Libbet in de regio is vol te vernemen, want de deelnemers komen lang net alleen nog meer uit Ieën. Het bouwvak Keertsen is ook vooral geschikt om het Keertsen te leren. Het is heel laagdrempelig. Het is, het leest van het lees, dat klinkt weer wat lullig, maar het is, als je nou nooit keert, staat maar op fiets het wel leuk. Ja, dan kiest je hier een keer meidwaan en daar ben ik wel meer vereniging die dat soort wedstrijden organiseren. Nou ja, ik ben van mening terug te spelen en leert het het snelst. Je trainen, dan leert het slaan, maar ik denk dat terug een wedstrijd te spelen en dan komt het achter hoe het speeltje werkt.